slaat nergens op. Leuk dat jullie langskomen. Komen jullie me helpen met ploegen of gaan jullie een partijtje picknicken? Heel goed, Shampoo, maar kun je dat niet beter thuis? Ze worden er allemaal zo bang van. Dat heeft geen zin, Boes. Hij luistert toch niet naar je. De enige manier om hem iets te vertellen is dat jij een potje met hem gaat worstelen. Dat is het enige wat hij kan verstaan. Shampoo, je hebt er zelf om gevraagd. Zo, dat zal hem leren om iedereen bang te maken. Zeven, acht, negen, tien, elf. Kanonen. Nou, waar blijf je nou? Dat flikt hij me geen tweede keer. Nou, dat wordt dan een paar maandjes flink oefenen. Nee, een blik spinazie. En dan moet je maar eens opletten. Kom op, niet terugvallen. Als die vissen het kunnen, dan moet het jou ook lukken. Kom op, even doorzetten. Jullie zijn er bijna. Hup, Boes. Als jij nou eens even je mond houdt, dan kan ik me concentreren. Goed zo, je wint. Alleen jammer dat mijn achterwerk dat niet weet. Het gaat fantastisch, Boes. Nog maar 24 kilometer en dan zijn we alweer fijn, thuis. Dat je me zo aanmoedigt. Maar kunnen we niet even iets gaan drinken? Denk je dat Shampoo ook stil zit? Zo kun je nooit van hem winnen. En het is nog maar 200 meter naar de vijver. Zeg dat dan meteen. Jatwa! Water. Moet je nou eens kijken. Shampoo kan wel inpakken. Dit wordt een wereldrecord. Eindelijk. Hé, jij bent niet alleen op de wereld. Ik wil ook wat hebben. Oké. Ja, dankjewel, Willy. En nou maar hopen dat het geen Fata Morgana is. Nee hoor, het is echt. Tum, als je eruit drinkt, krijg je met mij aan de stok. Als je het maar bij zwemmen houdt, oké? Iets niet sans zien. Let op. Zal ik even helpen? Ja? Ik moet me gewoon even concentreren. Uit de weg, kleintje. Straks doe ik je nog pijn. Huh? Ja, met vleugels kan ik het ook. Jatta! Als jij nou lekker blijft zitten, dan doe ik de rest. Je moet toch beter je bordje leeg eten, Dolly. Ik heb een veel beter idee. Zo zal het wel beter gaan. Zeg, gaan we leuk worden? Even geduld. Hey. Je weet toch hoe een koe een haas vangt? De rest komt dan helemaal vanzelf. Als je genoeg hebt om te oefenen, dan moet je het maar even zeggen.
waar. Als het nou nog te licht is, dan kan ik altijd nog vragen of Willy even langskomt. Toch fijn dat iedereen zo meewerkt. Hartstikke bedankt, jongens. Daar gaat hij. 1, 2, 3. Klaar is Boes. Ik maak gehakt van die aap. Eerst nog even wat oefenen. Jo, Boes. Zeg, die kameel hoeft toch niet voor aap te staan? Nee joh, dat is toch een dromedaris. Binnen, aangenaam kennis maken. Waar wacht je nou nog op? Iemand met zulke handschoenen mag je toch niet voorbij laten gaan? Ja, dat is waar. Aanvallen? Wat stom van me, er zit natuurlijk een kind in die buidel. Kom maar, kleintje. Hé, dat is voor een andere sport. Geen wonder dat hij niks voelt. En nu gaan we meteen door voor de tweede ronde. Hé, daar ben je nog veel te klein voor. Maar je hebt wel talent, al zeg ik het zelf. Nou, geen getreuzel, jongens. Daar krijg je stijve spieren van. Die kleine is af. Ja, ja. Een zwaar gewicht. Ja. Hou zo, Tumtum. Kijk, de truc is dat je zo snel bent dat je tegenstander niet weet dat hij geraakt is. Waarom laat je me niet uitpraten? Ik was nog niet klaar. Goh, wat kun jij incasseren, zeg? En toch klopt er iets niet. Zal ik je eens een paar goede tips geven, Tumtum? Je moet proberen. Dan gaat hij goed. Vooral doorgaan. Dames en heren, over enkele ogenblikken zult u getuige zijn van de wedstrijd van de eeuw. Boes de Killer tegen Shampoo de Notenkraker. Als je nog een laatste wens hebt, moet je het nu zeggen. Iedereen klaar voor de eerste ronde? Zet hem op, Boes! Jatta! Paf! Zeg, Dolly, heb jij niet iemand die wat sterker is dan Shampoo? Dit was veel te gemakkelijk. Ik zou het maar een beetje rustig aan doen als ik jou was. Ja, nou, je hebt toch zelf gezien hoe gemakkelijk het ging? Je moet het allemaal zelf weten. Ja, maar hij heeft niet eens armen. Je moet hem natuurlijk wel een echte kans geven, Dolly. Het moet wel leuk blijven. Wow. Dat is niet eerlijk. Ik kan hem niet eens in zijn ogen kijken. Wat denk je, Safi? Als hij nou toch aan het dansen is, zal ik dan maar een beetje muziek voor hem maken? Gelukkig ben ik beter in rennen.